slenteren. De horden van gewetenloos oefenpak trokken plunderend en brandstichtend door onze vreemde leven. Zij noemden zich de bokkenrijders, naar schimmige nachtgeest, die volgens een middeleeuwse mythe op bokken gezeten door de donkere nachtelijke hemels werden en zelfs afgesloten huizen konden binnendringen. Bokkenrijders! Arme broer, dat is het! Dus een uitvoering met wortel en pak, dat moeten ze! Ja, dat zeker, Marie, dat zeker! Ik heb gehoord dat ze alleen de nacht gestegen houden in de schoenen had gebrand en alles van waarde hebben meegenomen. O ja? Het is toch niet waar? Onze leger van bokkenrijders zijn einde vond in een gruwelijke slag, hoog in de hemel boven de postelse abdijen. 60 lange jaren oefende de bende de waarschijnlijk uit over de plattelandse bevolking. Hun satanische gildeteken, een bokkenpoot, vervulde het ieder met huiver en angst. Die zich bij dit gemene pak van rovers aansloot. Een man zonder enig mededogen, bezeten van een tomeloze hebzucht en gier naar geld. Hugo, de bokkenrijder. Of vroom geprevel. Achter de kapeldeur gouden kelken en zilveren kandelaars voor het oprapen. Met deze gedachte ronden we de deur. Geen mens. Op het altaar glinsterde de buit. De kaarsen waren ontstoken. Vreemd. Mijn mannen kraakten het offerblok en ikzelf leegde het altaar. Op mijn schouder een slanke hand. Ik keek om
Achter mij stond een jonge vrouw, haar ogen vol vuur. Allen zagen haar en het gerinkel verstomde. Ze leek te zweven in haar lange witte kleed. Even voelde ik iets van angst en ze sprak tot mij. Gij, Hugo van de Loonse Duinen, gij ontheiligt hier dit huis. Zo kom tot inkeer en roep niet de toren des Heeren over u af. Maar ik overwon mijn angst, hoonde haar weg met schampere lach en stootte haar nu terug. Ik liet de mannen op de gang en zag dat zij zich oploste in het niets. Een dag later bereikte ik mijn huis. Ik schrok. Boven op de gevel stond zij, de dame uit de kapel. Haar armen wuifden als wiegden ze op de wind. Ik hoorde haar stem als zweefde die in mijn hoofd. Nergens in mijn eigen huis, nog waar ook ter wereld, zult gij gestof vreemde vinden. Nu gij Gods huis geschonden hebt, is dan waar een edel mens met reine gewinde van een pasgeboren kind uw woonsteden zal betreden. Dan zult gij vreemde vinden in uw huis en in uw hart die bang. Mijn gruwelijke lot is toch op heden niet gebouwd. Treed binnen met een rijke ziel, opdat de doem valt van dit huis en mijn ziel de rust verkrijgt. Uit zo'n heden naar de man. Ladies and gentlemen, please stand back. The doors will open in one minute.